Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort mij optredens van een fantastische punkband, Faux Bourbon. Maar ook een peteer met Hilde Vos. Verder nog optredens van Scott McWatt en Grimtosk. Ja, Old Punks Never Die. Daar ben ik zeker in van. Ik ben altijd liefhebber van metal, maar ik zeker punkbands. En ik moet zeggen, hier weet ik wel hartstikke blied van. De nieuwe generatie pakt het dus weer op. Nederlandstalige teksten. Ik wil weer meer van de Sex Pistols, de Dead Kennedys en Exploited. Ik zal aan even vragen hoe het met hun smaak zit. In ieder geval ben ik blied mij. Ja, hun als iepener in ieder geval Joert. Asus, nog een mooi peteer. Mijn countryster Hilde Vos. Maar we gaan eerst even naar een man. Ja, dit mooie vestjes en mooie Friestalige verhaal met elkaar weten te combineren. Nou, dat is heel lang trouwens. Hij zit nog maar 2 hier op het podium. Ik had door Grimtosk, live in Noorwegen. Ik ben klaar voor de tweede oorlog. Van de brood had de frituurpannen al om. En de pilsjes in elkaar. Aan nooit een bunker bouwt, had ik geen fret
voor een nier, vijf meer eet mij aan de krant. Nergens is meer papier, in hege devenisje, tjuk het vleen van de bom. Hoest geen zolfjes meer te smarren, want wie bleven al dit jong. De finale komt eindelijk tot het licht. Ik schudder nee, maar hoe lang mij nog? Er wie boterbrei en green, het is genoeg voor iedereen. Maar stakkers kriegen kroemels, wielste noor, alles hier. We bonken op ons borst, mij de wereld hoe ons kan. En ran nooit een dag in een oren man zien kwam. Het decor zit in de brand, de regisseur die is verdwenen. Elsen Nien die had zichzelf benaamd tot nieuwe haatpersoon. Toch weet het vaak, wens ik eigenlijk snij. Een drama of komedie of misschien wel allebei. Zet de houtiteling maar om. De film is haast ourom. Het scherm, het zwart in trui. Twa, in en kleed. De eerste recensie is al binnen een flop. Een hele grote flop. Twa sterren voor het spektakel. 0 voor het plot. Wie vermakelijk slecht. Voort van oud begin. En dags ben ik maar shin. Ik ben maar shin. Val in sleep, mijn bos geloeren komen van mijn radio. Zeg duwt zijn cruise in een stralingspak, ergens op een modeshow. Ik droom nou op een vlot, maar in geen vjetten, lan of mees. En dags krijg ik nog brieven van de belastingdienst. Stilte op de set, de laatste scène is begonnen. Twa douwen vjochtje dom, de vlees en boom van een man. Noodkleer is vonkerijns, dat is net zo slim. Misschien speel ik weer om naar het begin. Zet de houtiteling maar om. De film is haast ourom. Het scherm, het zwart in trein. Twa, in en kleed. De eerste recensie is al binnen flop. Een hele grote flop. Twa sterren voor het spektakel. 0 voor het plot. En wie vermakelijk slecht. Voort van oud begin. En dags ben ik maar shin. Ik ben maar shin. Zet de houtiteling maar aan. Film is haast ourom. Het scherm, het zwart in trui. Twa, in en kleer. Echt een naam Hille. Maar hij gaat door het leven als artiest, als Griemtosk. Ja, ik weet niet of we daar nog verklappen gaan, werd die naam vaststeert. In ieder geval, die teksten van hem zijn fantastisch. En daar gaan we aan even over praten. Griemtosk dus, Joert, in deze aflevering van Noorderwind. Hoe mooi verhaaltjes sprutsen trouwens. Hilde Vos, wie hier, mij haar dragster-gitarist Marco de Vries. Hilde Vos had een nieuwe album uit, ze had een prijs, won in Texas en is een geweldige country-zangeres. Een mooi album uitgebracht. Ze had het deels in Nederland opname en deels in Amerika. Kortom, reden om haar 7 minuten nog in voor een peteer. Lees het eens even uit, dat verhaal van die muziek. En hoe is hoe eigenlijk opgegroeid best bij de countrymuziek. En natuurlijk het verhaal van haar album. Onvult mijn mooi live nummer. Jawel, Hilde Vos in Noorderwien. Voor mijn gevoel sta ik al een tijdje aan het begin van wat ik wil dat het gaat zijn. Natuurlijk ben ik al heel lang bezig. Maar ik heb steeds meer het idee dat ik dichter bij mezelf kom. En wat ik heel graag wil maken. En zeker met mijn laatste album Belmont Boulevard. Dus die wil ik vooral gaan laten horen aan het publiek. Dus wat dat betreft aan het begin. Ja. Zit er in dat opzicht een groot verschil tussen wat je bijvoorbeeld 10, 12 jaar geleden deed? Ja, Met die eerste plaat in 2011 volgens mij uitgekomen. Ja, absoluut. Ja, weet je, toen had ik de hulp van Dick van Altena. En hij loodste mij voor het eerst door de wereld van de muziek heen. En op een gegeven moment laat je dat los. Daar hadden we het net wel even samen over. En dan ga je je eigen pad volgen. En dan ga je puur op je eigen gevoel, op je eigen kompas ga je produceren, maken, schrijven. En dus ook naar de mensen brengen. Dus ja, er zit wel duidelijk een verschil in.
Ik laat ook hokjes los. Hokjes die vertellen hoe het eigenlijk zou moeten zijn. Hoe heb je het aangepakt? Want hij is ook weer gedeeltelijk hier in Nederland en Amerika opgenomen. Hè? Ja, hij is een... Is dat digitaal of ben je echt fysiek die kant op gegaan? Ik ben gewoon gegaan, ja. Ja, mijn fantastische band. Dat zijn eigenlijk een hele hoop muzikanten hier uit de omgeving. Die hebben in de Spitsbergen studio hier in het noorden... hebben zij samen met mij alle muziekpartijen ingespeeld. We hebben dat echt samen geproduceerd. Het was een heel mooi proces. We hadden 5 dagen de tijd en dat was hem. En met die materialen, zeg maar, met die opnames ben ik naar Nashville gegaan. Want ik wilde natuurlijk de best mogelijke uitspraak nastreven. En ik wilde gebruik maken van de opnametechniek die ze daar toepassen. Dus ik ben er naartoe gegaan, vocalen opgenomen. En toen werd hij gemixt door Erwin Musper. En dat was hem dan. Ja, dus Ja. een grote naam in de muziekwereld. Ja, onwijs. Het Ja. is heel bijzonder dat hij dit gedaan heeft. Vanuit Ecuador. Oké. Ja. Ja, Tjong. Ja. Andere opname techniek, zei je, voor je stem. Wat doen ze anders? Ja, ik kan het bijna niet omschrijven. Het is natuurlijk ook de magie van die studio. Ik ben naar de Sound Emporium studio gegaan. Daar kwamen ook grootheden zoals Emmylou Harris, hè, die wij dus vertolken in C'est la vie. Maar ook Dolly Parton, Steve Earle, Buddy Miller. Nou, een hele hoop geweldige artiesten. Dus dat inspireerde mij. Dus daar zijn. Dat voel je. Ik weet niet of dat kan, maar ik voelde dat ze daar waren geweest. En zij gebruiken nog gewoon een bepaald soort microfoons en een bepaalde manier van opnemen. En het aantal sporen wat er over elkaar wordt gezet. En daarnaast die coaching en continu erbovenop zitten over hoe ik dingen uitsprak. Dat motiveerde mij zo om continu weer gepusht te worden van oké, dit kan anders, dit kan beter, dit kan meer vol overtuiging. En ja, dat hoor ik nu terug. Dat ik denk, ja, dat is Hilde. Nu hoor ik echt mezelf, ja. Belmont Boulevard, waar ligt die? Waar ligt hij? Ja. In de betere platenzaak. Ja, in de... Nee, maar ik bedoel de straat, letterlijk. Oh! Oké. Belmont Boulevard. Where ja. can we find them? Waar kunnen we... Nou, als je erheen wil, kan dat. Belmont Boulevard is het adres wat ik elke dag aan mijn Uber doorgaf. Want de Sound Emporium studio ligt aan Belmont Boulevard. Ik dacht al zo'n reden. Ja. Ik moet het toch even zeker weten. Ja. Ja. En dat moest de naam van het album worden, gewoon. Ja, nou ja, ik heb heel lang zitten wikken en wegen van hoe gaat het nou heten, van This Is Me of zo. En dat vond ik allemaal heel corny. Ja, ik denk This Is Me of, nou ja, weet ik veel wat. Ik heb van alles op papier gezet. En ondanks dat ik goed in schrijven ben, kwam ik daar niet uit. En ik denk, Belmont Boulevard, dat bekt lekker en het staat mooi. En weet je, het is ook wel de plek waar ik echt helemaal tot mezelf ben gekomen. Dus ik vergeet dat nooit meer, dat ik dat elke dag aan die Uber-driver doorgaf van Belmont Boulevard en dan het nummer. En dat ik weer gewoon daar de studio in liep. En dat ik dacht, yes, vandaag gaan we er weer voor. Dus ja, vandaar. Wat ga je doen de komende tijd, 2026? Wat zijn de plannen? Ja, met on tour neem ik aan. Zeker. En mag ik nog wat reclame maken voor C'est la vie? Ja. Wilde jij misschien ook wel vragen. Nou ja, natuurlijk ga ik met Belmont Boulevard op pad. En ik hoop daar heel veel mee te gaan spelen. Vaste band? Met een vaste band, ja zeker. En, maar ook met C'est la vie, met een tribute to Emmylou Harris. Ook een vaste band. En ja, wat moet ik eigenlijk over zeggen? I don't wanna hear a love song. I got on this airplane just to fly. And I know there's love below me. But all that you can show me is the canyon in the sky. I don't wanna hear a sad story full of heartbreak and desire. The last time I felt like this, I was in the wilderness and the prairie was on fire. And I stood on a mountain
Well, you really got me this time. And the hardest part is knowing I survive. I come to listen to the sound of the trucks as they move down on the 95 and pretend that it's the ocean coming down and wash me clean, wash me clean. Baby, you know what I mean. I will rock my ass oh, in the bosom of Abraham. I would hold my life in a saving grace. I would walk all the way from Boulder to Birmingham if I thought I could see your face. If I thought I could see your face. Together met gitarist uit Drachten, Marco Hildefors Stewarts in deze aflevering van Noorderwien. Ja, mooi verhaal eigenlijk. Iemand die het al jarenlang echt ongelooflijk haar best doet om wat trot te brengen in vooral de country Americana wereld. En dan, ja, ze staat dus toch wel aardig in de buurt van komt. Dus nou ja, we horen hem op een hechten. Hildefors. Beginnen, nou ja, we toch wel Americana, een beetje country haar, mooie vestjes. Dan kom ik uit bij Grimtosk en Hille Hiddesma. Hiddema. Ja. Hoe prachtige Frieske naam sprutsen trouwens. Ja, toch? Allitereert mooi bij de hele hidden. Ja. Ja. Hast nooit waagd om met die naam op te treden? Nee. Het had wel iets, vind ik. Ja, had ik wel. Maar hartstikke al iets heel natuurlijk. Ja. Ik dacht, ik had een beetje vaag. Grimtosk. Ik dacht dat... weet de meesten niet meteen wat het nou precies is. Nee. Maar wat heb ik wel maar wat in mysterieus litten. Dat mij stoer werd. Ik wil litten de aandacht hebben. Misschien kom ik er nog een op waarom. Hoe lang spelen ze toch al? Nou, speel je gitaar, ik denk een 10 jaar, zoiets. En echt optreden doe ik nou 2 jaar of zo. Ja. Nog net zo lang. Hoe bevalt het? Ja, leuk. Ja, dat is hartstikke leuk, ja. Nou ja, dat klinkt zo simpel, maar het is een hele stap. Hè? Dat is, ik ga thuis lekker zitten spelen. Ja, dat is heel wat anders dan op een podium staan van... hey, hier ben ik. Ja, klopt. Ja, nee, dat begon 2 jaar. Ik hier gewoon wat noemkes betacht. Ja. En toen zei hij... Wordt al in het Fries trouwens? Ja, dat viel gewoon het meest natuurlijk. En ik dacht, toen ging ik een keer vrij. Nou, ik is wel optreden. En ik denk, maar mijn zin. Maar... nou ja, we stoppen eens vregen voor dingen, dat is wel leuk. Ja, en dan God vanzelf, ik weet net, maar dan gebeurt er iets. Hè? Van hier komt het oren. Ja, klopt. Ja, dan was daar vregen, dan daarvoor. En dan denk ik, wat ik nog mijn best was. Dus dat is wel hartstikke leuk. Ja, en die teksten, we zeiden al, het Fries viel het goed. Maar een goede songtekst. Want ik vind geweldige verhaaltjes die je toen vertelt. Ja. Maar het moet ook nog kloppen op een noemer. Dat proces, wie dat dreef voor hem te leren? Of vier te gewoon? Het moet wat erin, hè? Ja, nee, het gaat altijd wel wat vanzelf. Dus of ik ga een stukje tekst. En dan denk ik, dat kan mij een zin beginnen. En dan denk ik, dat is grappig. Dus dan onthoud hoer mijn maten. En denk nou, dan is er een paar akkoorden nog in en dan denk je, dat is gewoon noemen wij ze kennen. Dus, is het in dat opzicht makkelijker of is het moeilijker om dreger om in het Fries te... De spreektaal zit het zin oor natuurlijk best heel wat wend om in het Fries te drukken. Is dat dan een voordeel of kan ik een nadeel hebben? Nou, ik vind het een voordeel. Want ik had wel eens in het Nederlands proberen, maar het viel gewoon een beetje... Krijgen ze maar het Chini mem of het Chini ouders Nederlands praten. Ja. Hallo moeder. En stel je voor, dit interview is in het Nederlands. Ja, het zou heel vreemd voelen. Hallo Hille. Ja, precies. Dus het viel gewoon heel normaal of zo. Ja. Liedse verhaaltjes. Ja. De ijzervlechter, de ijsbeer van de dierentuin. Ja. Is dat het leukst? Ja, toch vaak worden. En dat is ik wel een beetje vanuit interesse van Amerikaanse volk. En dus de ijzervlechter is een beetje gebaseerd op een volkverhaal van John Henry. Yeah. Die dan op de spoorwegen, dus de machine. Van die oude thema's vind ik altijd wel mooi. Ja.
Bloest in Friesland of denk je met dit soort domme skist ik verder voor? Nee, ik blijf lekker hier. Ja. Nee, die ambitie haak ik heel dan. Maar dan ben je het solo. Wat doe je het les? Bij band of dit? Ik vind beide hartstikke leuk. Ja, dus iPop, dus haak ik wel eens, mijn lied haak was mijn bandsteam. Ja. Maar ja, het is beide heel leuk. Ja. En mooie freestylige liedse versjes. Hoe dingen die dus gewoon chinkomst, die is Ja, het uit het leven gegrepen een beetje. Dus. Ja, nou, zijn verhaal van zijn ijsbeer, dat het ontzettend een beetje uit een gekkergietje met mijn vrienden van hoe zo'n beest komt in Friesland. Wat zou je er even vinden? What the fuck? Ja, precies, ja. Wat mag je? Ja, wat mag je? Ja, dus, Tussen de kei en de skier. ja, nou, dat ja. Ja, die verbaasd. Ja, is prachtig. Ja, maar bedenk het maar eens. Ja. Vind ik heel knap. Wat ben de plan voor 2026? We hebben grote ambities of gewoon wat speel je, wat noemen schreeuwen en de shows wel? Ik wil eigenlijk wel een album uitbrengen. Ja, en gewoon lekker vol spelen. En dan, nou, de laatste, af en toe ik wel mijn band, maar ik vind solo. Het is ook wel heel makkelijk om hier gewoon te komen in een eentje. Ja, even niet pluggen, ja. Ja, dus ik wil gewoon vol spelen, vol schreeuwen en gewoon leuke dingen doen. Ik ga naar Wales volgend jaar. Van een minderheidstalen uitwisselingproject. Dat we in november weer een paar man uit Wales en Ierland. En uiteindelijk gaan we dan naar Wales daar. Mooi hoor. Want voor de Chimburg. Ja, mooi hoor. Ja. Hoe zoals die zelf? Vist u zelf nou een onderdeel van de freestalige troubadours? Een beetje de door de Veeman, Gurbe Douwstra-lijn? Ja. Of zit toch echt wel mij een eer nog naar die Amerikaanse singer-songwriters te luisteren? En zit bot in de roots. Hoe zoals dat zelf? Ik vind mezelf eigenlijk helemaal niet zo'n onderdeel van de Nee, hè? muziek. Nee, ja. Is je een outlaw? Ja, nou, ik vind ja, het is soms, je bent muzikant. Dan denk ik, ja, weet ik niet, ben ik muzikant? Ja. Schreeuw versjes. Ik vind het leuk om dingen te betekenen. En goed, ja, dus ik ben net klassiek geschoold of zo, dus ik had mezelf gewoon leren. Een leven genieten met gitaar, maak ik het zo neer? Ja, nou, misschien wel, ja. Een Bart, hoe noemde dat vroeger? Een Bart, hè? Nou ja, goed. Nou, maar was toen zei, vind ik wel mooi. Een levensgenieter mijn gitaar. Ja. Dat we het daarop horen. En we letten nog naar het game, want ik wil hem graag live hebben. Ik vind het heel mooi versjes, mooie verhaaltjes. En hoe hij zichzelf ziet, dat is geen probleem. We gaan hem live hier in Noorderwien. Greentosk! Ha, goeie, hoe's mij hem? Mijn mine al te best. Mijn leven is een wiere hel. Al jaren zit ik vast. Jou mee maar de koel, dat schreeuw ik elke dag. Maar meesken wuiven naar me, of ze rennen gewoon voorbij. Waar ga ik daar onverzinnen? Wat maakt het niet speciaal? Ik ben de ijsbeer van de Aquazoe en dit is mijn verhaal. Nee, Friesland waar ik bracht, in een houten kist. Ik dacht in Friesland zit wel vriezen, maar ik hier nog nooit aan mis. Niks ken, ijzige vlaktes, net een zeehoenie zegt. Ik wie normaal, wat ik je kwam, nou jerk. Dus in dit gesticht een stukje drek, een ploske wetter en een plastic watersbal. Dat wie hun beste imitatie van een dij op de Noordpool. Geen seconde gaat voorbij dat ik net goel als de ijsbeer van de Aquazoe. Ik ren wat in en weer, maar langzaam gaat het tijd. Ben hoe het ijsbeer, kist wel sissen, zichzelf ik de ironie van Iepening ontsluit. Gaat het starig terug, het gehemel en gekrijs van de kutbij van een oor. En jongens, als ik op bed, dan krijg ik geen rest, want dan gaan de bosjes kruin. Hier in de groene ster, ik wie de koning van de jacht, nou krijg ik hoe een voer als de ijsbeer van de Aquazoe. Uitbrengen dat we dreig, ik hag er vaak om tocht, maar we nou maximaal bewaken. Zo'n de wasbeer is ontsnapt. Ooit groef ik een tunnel, bij de Randstad kwam ik uit.
daar wie nog 10 keer minder. Het waarom wie mijn besluit. Zo zag graag willen wollen. Hoe vier het van mij leid. De laatste keer dat deze ijsbeerboel lekker sliepen zei. De therapie wordt net vergoeden. En is gisteren duur voor de ijsbeer van de aqua zo. Reist fretten haast een huis. Wees dankbaar, domme beer, dat jij je al je recht wilt ding. En maat zissen, dat doet zeer. Nekken niet meer heidelang. Hoe gaat dat je mouw? Precies, net heel goed. Dus bek je maar weer gauw. Als sto van weer een leren kist, dat jonge meisken graag. Maar als het erop omkomt, stelt je niet in mij ooit een vraag. Jou me alsjeblieft een nekskot, dan is het eindelijk koer als de ijsbeer van de aqua zo. Hier weer de snelste ijzervlechter van het land. Vast zijn eerste wutjes, al de tangen in de hand. Bij de Berte, zei de dokter, dit is geen jonkje, maar een man. Oren watten in de zandbak, wielst hij op de netten stoen. Richt 2 grauwe hondenjermen en een liefzak gevels wat. Lei de allermooiste knoopjes, mij de snelheid van het licht. En in de bouw zien namen, als een vjoerkes aan. Hier weer de snelste ijzervlechter van het land. Generaties ijzervlechters, brandtros in bloed. Die alles uit de holle, hier de boel staat nog nooit broed. Maar als op een dag een man die zei, ik vind die net zo snel. Bij deze vlechtmachine ging die hein een duel. En als een man van weinig woorden, grutte dieren, geen grut praat, zei hij ik sherry op de netten. Als de klok in oren slaat, bij de haspel om de ring en een tangen in zijn klauw. Liet er stil de keen mij bij de hand uit de mouw. En ik sjouw en ik vlecht en ik knip en ik beun dat ik versoep in mijn zwet. En als zij de holle stoppen had ik vol, dan ging ik terug tot de beeld net meer. Beide man gang los, klokslag op het tiert. Ze flen oer het stiel en ze flen door het trier. Hoeren wiens het waande in een strijd. Sas zwieren dreigend de machine, het bejoeg. Want de accu regeleer geen apparaat die mij verslaat. Of het dat mij de deed, sas zij de snelste ijzervlechter. En als eerste wie de kleer, maar bij de glorie kwam de val. En mij gedonder voelde del. Het kostte hem het leven, maar hij bleun het allersnelst. En ik sjouw, en ik vlecht, en ik knip. En ik beun tot ik versoep in mijn zwet. En als zij de holle stoppen had ik vol, dan ging ik terug tot de beeld net meer. Waar bedobben als een echte ijzervlechter. Mij de tang in bij de haan, waar de stwatten in beton. Op de netten wijzen het hier bejoen. Tro de hele bouw en die van nationale rouw. Waar de snelste ijzervlechter van het land. En ik sjouw en ik vlecht en ik knip. En ik beun tot ik versoep in mijn zwet.
En als hij de holen stopt, dan had ik vol. En ik terug tot de Belg net meer wil. Mooie liedje Veskes, mooie Friese teksten. Grimtosk, draait al wel een tijdje bij. Maar ik zeg elke keer verrast hij me weer met ja, hele mooie songs eigenlijk. En ja, ik meen een echte Friese touch wat dat onbelangrijk. Goed, ja, je had het begin wel even zo'n van Noorderwind. Begon lekker. Ja, ik ben al wat punker. En dat er dan een punkband in Ljout op zit die ik nog heel goed vind. Dan nodig je ze uit gewoon. Fantastisch. Ik ga nog een paar nummers doen. Ik moet even Faux Bourbon, zeg ik dan. Is het, Ja, helemaal goed. Ja. Faux Bourbon. wie heeft die naam bedacht? Ja, dat begint bij hun. Ja, hè? Begon begin. Ja, dat Faux Bourbon is... dat kan jij me eigenlijk best uitleggen, denk ik. Ja, dat hebben wij ooit een keer met z'n tweeën bedacht toen we de band begonnen. We waren gewoon een beetje door Wikipedia-pagina's aan het scrollen. En toen kwamen we op allemaal vage Franse woorden. Daar werd een beetje onze eigen draai aan gegeven. En toen Faux Bourbon met natuurlijk bourbon, whisky, knipoog. Ja, dit is meer op zijn Frans dan Bourbon misschien. Ja, dat zou ook goed kunnen. Bourbon. Bourbon. Dames en heren, een punkband jullie jou het Bourbon. Ja, Zei iets? wat zei je? Ja. Hoi, stel hem de band voor. Ik ben Melle, Ja. dit is Jari, dat is Bjorn en dat is Bart. Ja, oké, ik moest even drukken. Ja. En hoe Heimel Kofoen? Hoe stond er een advertentie punkbands met bourbon? Nee, dat was wel makkelijker geweest, denk ik dan. Nee, hebben elkaar ontmoet bij jam sessies in Mukkes. Oké. Gewoon lekker spelen. Ja, en elkaar ontmoeten. Ja. En jullie vonden elkaar in de punkmuziek, mag ik het zo zeggen? Of ontstond dat anders? Nou, we wouden graag een punkbandje starten. En toen... Ik kwam naar jou toe. ja. Een keer in Mukkes kwam ik gewoon... Ja, kwam een keer naar... Weet je nog? Ja, Björn, ja, weet je nog toen... Na 10 bourbons. Ik wil net zeggen, waarschijnlijk zat er ook al wel wat in. Maar ik loop naar deze gozer toe en ik zeg van... ik wil eigenlijk gewoon in een punkband spelen. Ja. Punt, weet je wel. En hij zo van, Dennis en Melle. Toen is alles zo'n beetje bij elkaar gesmolten als het ware. Dus dat... is ook Bart. Bart. Het is Bart. Laat je het vragen. Bart. Ik ben Bart. Ik ben Heel Friesland, hij is Bart. Oké. Ja, ik ben Bart. Mooi. Mooi. Melle, bij wat voor punk bent je opgegroeid? Ja, nou, dus zoals krijg ik al hier weer toe Explorer. Dat is gewoon wel... Ik ben een paar shows van Explorer West. Toffe band, hè? Ja, fucking toffe band. En ze doen het nog steeds gewoon. Dat is echt insane. Dat is... Ja, want die zijn binnen tussen een behoorlijk old school, hè? Ja, sowieso. Maar dat is ook wat mij inspireert had om deze shit te gaan uit. Dat is gewoon fucking knettergekke muziek. Dat is super energiek. Dat is... Ja, dat is wat ik dwang wil gewoon. Ja, en wat is die favoriete punk? Mijn favoriete punk? Hoe, dan vraag je me wat. Ik vind heel veel oude proto-punk, zeg maar, eind jaren 60 vind ik wel vet. New York Dolls, maar ook wel Ramones. Waar een beetje mee begonnen eigenlijk. Ja, waar het begon. En natuurlijk heb je in de jaren 70 had je natuurlijk in Engeland heel veel, de Ramones en zo. En Sex Pistols, dat. Ja. Jij? Ja, ik ploegendienst, de chats, dat soort dingen. Gewoon één grote gekkigheid als je een punkshow speelt. Dus daar ben ik door geïnspireerd. En Do? Gekkigheid. Ik ben eigenlijk geen punker. Ik, There is always one. ja, Ja. maar door hun heb ik het meer leren ontdekken. Ja. Eigenlijk meer. En ook leren waarderen? Of, Dat wil ik niet zeggen, nee. Hey, was vergelijk duidelijk om de Nederlandse taal te gebruiken? Wat zei je? Ja. Nee. Wilde je per se in het Nederlands? Dus? Nou, dat is toevallig zo gekomen. Maar alleen, wie weet gaan we in de toekomst nog Engelse nummers schrijven. Maar voor nu even Nederlands. Dat is even leuk. En wie schrijft de teksten? Jari, ik. Eigenlijk allemaal. We schrijven verschillende teksten. What's the story? What's the message? Ja, nou eigenlijk alles wat ons... We staan wel een beetje met de middelvingers nu nog een beetje omhoog. Ja, Hè? ik wou net zeggen, alles wat ons een beetje dwars zit, dat uiten we wel in deze muziek, zeg maar. Are you angry old young man? Ja, ik moet zeggen old man. Ik ben een angry old man. Maar, Ja, nou, soms bij bepaalde onderwerpen inderdaad. Soms kom je wel eens wat tegen, dus in de samenleving, in de maatschappij of op het station of zo. En dan denk je van, hé, nou ja, en dan schrijf je daar een liedje over. ja, lekker kort, duidelijk en er net omheen te draaien. Hey, wat ben je ambities? Wat willen je? Sorry? Wat willen jullie? Want we willen fucking volle gigs spelen en grutten worden. En dan, maar ja, een bericht in de wereld gooien, dat zou ik wel heel erg belangrijk wezen en vet wezen. Goed, er zit van alles al op Spotify van Jimme. Komt er nog meer? Komen er albums of eerst maar dit? Of, Ja, binnenkort komt er album sowieso zeker uit. Daar gaan we mee bezig. Daar zijn we nu mee bezig. Precies. Zeg maar. Ja. We zijn nu... Dus, maar inderdaad, ESNS, Noorderslag,
Hou je vast, we komen eraan. Ja, oké. Mooi man, goed. En we spelen? Ja, dat kan wel. Ladies and gentlemen, doe ik het op zijn Frans. Faux Bourbon. Nee. Faux Bourbon, live in Orlewien! Keek het Sinterklaasjournaal, maar nu schrijf ik mijn eigen verhaal. Oké, het klinkt misschien een beetje raar. Mijn favoriete Piet is Paulus Maar. Duw het je blok. Duw het je blok. Duw het je blok. Duw het je blok. Oké, hier is mijn tweede verhaal. Het maakt kabaal en gaat fucking viraal. Ik heb gelachen en ook wel gebibberd. Ze is door de orde van Nassau geridderd. Duw het je blok. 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 Neem jij een slok voor. Neem jij hem op voor. Duw het je blok. Neem jij een slok voor. Duw het je blok. Old school punk of moderne punk. Ja, neem het maar zoals het wordt. In ieder geval wel tof. Nederlandstalige teksten van deze band hier uit Frieslandwijk. Ljouwt om krek te wezen. En daar ben ik gewoon hartstikke blij van. Goed. Noorwien, je weet het is een podium van Friese artiesten. Maar zo nou dan komt er ook buitenlanders del. Die spelen dan in de provincie. En die nodig we heel vaak uit om hier even een noemer te komen spelen. Scott McWatt is een man. Meerdere keren in Friesland optreden. En ook in de Noorwien studio. Inderdaad, hij komt uit Schotland. Hij maakt het mooie vestjes. Live in Noorwien. Lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. Yeah, I've been thinking about this all day long. Never felt nothing that's quite as strong. Can't believe how much it turns me on just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer. Let's go over what I had in mind. Lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. Yeah, I've been thinking about this all day long. Never felt nothing that's quite as strong. Can't believe how much it turns me on just to be your man. Ain't nobody ever loved nobody with it. I love you, girl. We're alone now. Don't you know how long I've wanted to lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby,
we ain't got no place to go. I hope you understand. Hey, I've been thinking about this all day long. Never felt nothing that's quite as strong. Can't believe how much it turns me on just to be your man. Can't believe how much it turns me on just to be your man. All the way from Scotland, om het zo maar eens even nu te drukken. Scott McWatt, vaak te vinden hier in deze provincie. En hij weer er nou ook weer. En ik ben heel blij dat hij weer even deel kwam. Ja, Noorwien, wat is het? Waar is hij anders op televisie? Troorweeks, alle werkdagen tussen 6 en 7 op de radio. En we zijn er natuurlijk ook op internet. youtube.com/Noorwien. En bijvoorbeeld ook op Facebook. Dus bij deze nodig je uit om u te volgen. Met al die fantastische optredens van jong en oud, talentvol. Van alles in ieder geval. Ik onder oren de punkband. Daar besluiten we het mee. Faux Bourbon, live in Noorwien. Steeds meer, het is de vraag hoe lang dat nog duurt. Blijf slapen, want we staan nu praktisch hier. Of ik sta te wachten voor een uur en nog een uur. FUCKOBV, wat is dit keer het probleem? FUCKOBV, op de ene trein en weg ermee. Ondekeurs, ja ze weten weer van niks. Niet voor en ik weet niet wat er is. Technische storing, kapotte spoorbrug. Wat zal het vandaag te worden? FUCKOBV, wat is dit keer het probleem? FUCKOBV, komt er in de trein